Dames en heren, beste mensen, de uitslag kennen we nog niet. Maar één ding weten we wel, dat we een steengoede campagne hebben gevoerd. En ik wil daar ook mee beginnen om iedereen die daar een bijdrage aan heeft geleverd, ontzettend te bedanken voor die enorme inzet. Want dat we op zoveel plaatsen konden zijn, ook op al die avondjes in het land, als er weer ergens een MKB-bijeenkomst was in noem een dorp in Overijssel, of als er weer een studentenbijeenkomst was in Groningen, de ware kandidaten van de SGP aanwezig. En om dat allemaal ook mogelijk te maken, is er ook keihard gewerkt op ons partijbureau in Rotterdam, is er heel veel inzet in Den Haag gepleegd, maar vooral ook op al die andere plekken die vrijwilligers overal uit het land die zich ervoor hebben ingezet. En ook die thuisfronten die dat mogelijk hebben gemaakt. Daar is vanavond even een applaus voor geklonken, maar dat mag gerust nog een keer. De uitslag voor de SGP lijkt stabiliteit vooral uit te stralen. Drie zetels blijven drie zetels. En dat is opdat we moeten afwachten wat de definitieve uitslag natuurlijk wordt. Maar als je kijkt in het totale palet van wat er allemaal gebeurt, aan wat er allemaal te zien is aan verschuivingen, het zij gigantisch gekelderd of enorm gestegen, is dat opvallend, opmerkelijk. Zoveel stabiliteit. Maar ik durf te zeggen dat het ook vooral een inhoudelijke stabiliteit is, die we als SGP ook aan de dag hebben gelegd, ook in deze campagne. Dat er naar voren kwamen thema's rond beschermwaardigheid van het leven. Ook op onderwerpen waar heel veel mensen zeggen, SGP, daar maak je niet populair mee als je keert tegen die plannen voor voort het leven. Want het blijkt dat heel veel mensen dat wel willen. Dat kan zijn, maar dat is vanuit de vaste koers, vanuit onze Bijbelse grondslag, dat we daar wel voor willen staan. Thema's als veilig leven, de inzet voor defensie, de inzet voor onze politie, maar ook thema's als samenleven, voor gezin, voor onderwijs, voor ondernemers, voor de boeren, voor de tuiners, voor de vissers. Wat een mooie werkbezoek hebben we daarin ook afgelegd. Die ons ook weer voeding geven voor de komende periode, om daarmee verder aan de slag te gaan. En ook wat dat betreft is zo'n campagneperiode heel erg waardevol. Om daar ook weer zomaar in zo'n opvanghuis in Gouda te horen, waar vrouwen ook mee te maken hebben die ongewenst zwanger zijn. Of van die boer aan die keukentafel te horen dat er toch wel het water aan de lippen staat. En dat de overheid echt eens wat meer duidelijkheid moet bieden. Dat zijn ook thema's die ons bezig zullen blijven houden. Ik zei het, de uitslag is voor de SGP stabiel. Natuurlijk hadden we de afgelopen periode op grond van al die peilingen en die positieve sfeer naar het land ook wel eens gehoopt en gedacht. Wie weet zit er een vierde zetel in. Maar toen we ook die hoge opkomst zagen vandaag, was al snel het beeld waarmee velen van ons hier naartoe kwamen. We mogen echt diep dankbaar zijn als we die derde zetel vast kunnen houden. Want laten we wel zijn, achter die stabiliteit is er wel wat gebeurd in de afgelopen periode. De vorige keer hadden we een groter stemmenaantal dan ooit. En nog blijkt er groeimogelijkheden in te zitten, is er op tal van plaatsen nog verder stemmenwinst ook geboekt. En daar is ook die campagne ontzettend belangrijk voor geweest. Dus stilstaan is wat dat betreft ook achteruitgang. En juist ook blijven investeren in zo'n goede campagne is ongelooflijk belangrijk. Maar niet alleen in wat gedaan wordt, maar vooral de onzichtbare campagne wil ik hierbij ook nadrukkelijk noemen. En de onzichtbare campagne noem ik het gebed van zoveel in ons land. Wat in die kerken elke zondag weer te horen is, wat vanuit die huizen ook weer klinkt. Want beste vrienden en vriendinnen, daar klopt toch ook het hart van de SGP eerst en vooral. Dat wij van alles kunnen doen, maar dat we voor de zegen allereerst en allermeest omhoog kijken. Dat de zegen alleen van de Heere God zelf komt. En daarom ook dank voor al het gebed wat er ook geweest is voor ons als SGP. En dat zullen we in de komende periode ook weer hard nodig hebben. Beste mensen,
nogmaals allemaal heel veel dank voor alle steun, betrokkenheid die er geweest is, ook in de afgelopen periode. Ook vanavond, mooi om hier vanavond met zoveel bij elkaar te zijn. En als we naar de uitslag kijken, dan is er nog veel in beweging. Maar dan kijken we natuurlijk ook, in het bijzonder ook naar partijen waar we ons nog het meest aan verwant weten, als ChristenUnie en CDA, zien we dat daar ook mooie plussen te zien zijn. We feliciteren hen er ook van harte mee. En we hopen dat we ook op de belangrijke punten elkaar kunnen blijven vinden in een totaalbeeld wat ons niet dichterbij brengt van met de thema's waar wij voor staan. Als we ook kijken naar de grotere trends in ons land, dan zien we helaas niet het revival waar we op hopen, waar we om bidden, om terug te keren naar God en zijn woord, wat wel de boodschap van de SGP toch is en blijft in de kern van de zaak. Ik wil afsluiten om nog iets te noemen vanuit het Wilhelmus. Want als het gaat om de Nederlandse tradities, is dat ook wat afgelopen periode regelmatig geklonken heeft. Het Wilhelmus zouden we meer moeten zingen. Nou, als we dat Wilhelmus nog eens even goed op ons laten inwerken, dan zien we daar ook, en die coupletten eens nalezen, dan zien we daar ook hele mooie treffende passages in, ook buiten de bekende liederen. Ik denk ook aan wat er naar voren komt. Obediëren in de gerechtigheid. Obediëren, een ouderwets woord voor gehoorzamen. Gehoorzamen aan God, gerechtigheid doen. Maar ook het mijn schild en de betrouwen, zijt gij, o God, mijn Heer. En een van die coupletten komt ook naar voren. Tot hem ons te begeven en zijn heilzaam woord aan te nemen. Dat mag ook onze grondslag, ons richtsnoer zijn in de komende periode. Ik dank u wel.